Hallo Audi-liefhebbers en Audi-Fries. Vandaag ben ik bij Ed Buys in Maren en dat is echt een super detailer. Ik ken hem via Stefan Marchal, ook een grote A8-liefhebber. En zo kwam ik met Ed in contact om eens een keertje te kijken van ja, zelf ben ik ook een hobbypoetser. Waar ik stop en waar Ed verder gaat. Nou Ed, hartstikke leuk dat ik vandaag bij je ben. Ja, hartstikke leuk Jeroen om kennis te maken. Nou, die Audi hebben we natuurlijk al een keertje gezien bij Stefan. Ja. Nou, ik moet zeggen als hobbypoetser, puntjes op de i. Super, Ja. het ziet er super goed uit. Dankjewel. Maar het kan nog beter. En wat hij beter kan, nou, dat gaan we je zo meteen laten zien. De staat van mijn lak. Nou, de staat van je lak is gewoon goed. Kort, krachtig, Scheelt niet. goed. Hooguit wat lichte krasjes die erin zitten. Maar voor de rest zit er gewoon weinig in. Ja, een klein stukje vogel, ingevreten vogel. Ja. Maar dat zijn dingen die zijn onontkombaar. En voor de rest is die in topstaat. Oké. Wat jouw lak betreft, wat we gaan doen. We hebben hier een plaatwerk, we hebben de pruimen, we hebben de kleurlaag. We hebben hier de blanke laklaag. Ja. En de blanke laklaag is in dit geval bij jouw auto mijn speelruimte. Je hebt lichte krassen, veroorzaakt door slecht wassen, matige ernstige krassen, een winkelwagentje langs de takken af, dan heb je dat al. Ja, dan heb je dat snel. Diepe krassen, ja, dan kom je alweer in de fase, is het nog wel te repareren, hè? Diep, want op een gegeven moment als je door de lak heen bent, Dan houdt het op. houdt het op, dan moeten we gaan vullen. Dat blijf je altijd zien trouwens. Hologrammen, verkeerd polijsten van andere mensen. Doodzonde, de hologrammen. En ja, ze zijn eigenlijk ook weer vrij makkelijk uit te halen. Het is gewoon finisher en Ja. er zijn hologrammen Ja, eruit. dat scheelt dan weer. En dan dus ja, de verwering van de lak door UV, vogel, vliegjes op de bumper, Ja. davertjes dat eiwit wordt en wat in je lak invreet. Ja. Nou, we gaan nu de auto inspreken met een glijmiddel om te glijden. Dan gaan we zo meteen zien of dat Jeroen zijn auto daadwerkelijk zo schoon heeft gehouden. Oh, dat was wel heel spannend. Heel spannend. Wat spannend, hè? Ja, weet je, kleien is echt een must, hè. Ik hoor ook nog wel eens van bepaalde hobbypoetsers, ja, die beginnen te polijsten zonder te kleien, maar het is gewoon de basis. Het kost wel veel werk, maar dan haal je alle vuil en alles eruit, hè. Precies wat je zegt, hè? En dan polijst je het gewoon in de lak. Dan ga je met een vuil polijsten en dat wil je niet. Dus gewoon goed dat houden. Maar ik ben 2 puntjes tegengekomen tot nu toe. En dat Oké. voel je gewoon, hè? Dat weet je zelf al. Ja, Polijsten is eigenlijk heel fijn schuren. Op een gegeven moment ben je gestopt met Corel 3000 en dan ga je polijsten en polijstpasta is gewoon een schuurmiddel. En steeds fijner, fijner, fijner. ja, het is mijn eerste keer dat ik met de Bigfoot Rupers aan de gang mag. Hartstikke leuk. Dus ik ben benieuwd. 15 mm uitslag, hè? Ja. Zo Ed, wat ga je nu doen? Nou, ik ga nu een direct aangedreven machine aan de gang. Het verschil dat, met de Mark is dat deze dus niet vrij ronddraait, maar direct aangedreven is. Dus deze machine zet je gewoon nooit stil. Hij creëert wel meer warmte. En waarom? Hij heeft maar 6 mm uitslag. En dat is niet veel, de Mark heeft er 15. Ja, en ik vind het heel prettig om ermee te werken. Want Zo Ed, hij staat nu op de poetsbrug. Hartstikke mooi. Over glascoatings, hè, daar hoor je het ook wel het een en ander over. Ja, wat is daar van waar en wat is daar niet van waar? En wat zijn nou de voor- en nadelen van een glascoating, Ed? ja, een glascoating, mensen zeggen wel eens, ja, ik wil een glascoating op mijn auto, want dan glimt mijn auto.
Ja, leuk, maar een glascoating is niet hetgeen wat glans veroorzaakt. Het polijstwerk veroorzaakt glans en de glascoating brengt dan maximaal 20% glans aan toe. Dus dat is zeg maar het eerste gedeelte. Het tweede gedeelte is, waarvoor dient de glascoating? Als bescherming. Als wij 20 uur op een auto gepleist hebben, dan hangt er best wel een prijskaartje aan. Als je dan beschermt met een wax, 5-6 keer wassen en de wax is eraf. En dan krijg je dus weer de weersinvloeden, het vuil op de weg, UV-licht, alles weer wat een aanslag gaat plegen op de lak. Ja. En om dat te voorkomen, dat die lak weer gaat verweren, want ook een blanke lak verweert, zit een glascoating overheen. Puur als bescherming. Ja. Dan hebben we nog een keertje volgende jaar, ik wil een glascoating, want er komen er geen krassen in mijn lak. Ook niet waar, ook in een glascoating komen gewoon krassen. En dan komen we bij het allerbelangrijkste van de glascoating, het aanbrengen. Labo Cosmetica laat het alleen aanbrengen door de approved detailers. Wij weten hoe we het aan moeten brengen en het vergt echt nogal wat kennis. Doe jij het fout, en dan wil ik niet zeggen dat jij dat zegt, maar er zijn dus wel mensen die dan zeggen van, oh, die coating van Labo Cosmetica, die is niet goed hoor. Kijk eens, ik heb allemaal vlekken erin en ga zo maar door. En dan is het product in één keer niet goed. Terwijl ze dus eigenlijk zelf de oorzaak zijn door het foutief aan te brengen. En dat is niet alleen met Labo Cosmetica. Er zijn meerdere merken die dat gewoon in eigen beheer houden. Omdat ze dus niet in dat daglicht gezet willen worden van ons product is niet goed. Terwijl dat de klant het foutief aanbrengt. Ja. Geef ik jou een potje Blindo mee. Dat is zeg maar de hardste coating en de dikste coating. Dat is echt een dikke membraan van Labo Cosmetica. En jij smeert je hele auto ermee in. Dan krijg je nooit van zijn levensdagen meer uitgepoetst. Zelfs met een poetstol krijg je het niet meer goed. Dan moet je echt met een schuurmachine aan de gang om die laag eraf te schuren en dan terug te polijsten. Ja. En om dat te voorkomen, hou ik in eigen beheer. Precies, dus alleen voor de professionals. Zo Ed, de laatste stap, polijsten? Nee. Dus is wel de derde stap, maar niet de laatste stap. Oké. We hebben altijd nog één stapje verder. Ik krijg zo meteen. Maar je mag zo meteen zelf even met de direct aangedreven machine. Je hebt de Mark geprobeerd. Dus we gaan dit stukje maar doen met direct aangedreven. Zo Ed, dat is een kleintje dat van Rubbers. De Eikbrit hè. Ik wacht op de opvolger. De 75 komt eraan. Die is wat krachtiger. Die is ook direct aangedreven. Deze die is niet zo krachtig. Deze zet je zo stil als het moet. Zo Ed, die pook wordt weer helemaal nieuw. Ja, dat moet ook hè. Een beetje terugbrengen op mat hè. Het is allemaal door het wrijven met de hand eroverheen gaat allemaal glimmen. Maar ja, leer is van nature mat. Dus, Het komt ook wel eens inderdaad voor dat zeg maar het stuur afgesleten is, of de pook. Dat de verf loslaat. Kun je dat ook herstellen? Ja, dat kan ook hersteld worden. Dat is geen probleem. Maakt niet uit wat voor kleur het is, beige, Maakt niet uit zwart? wat voor kleur het is. Ik heb een kleurlezer om het zo te zeggen. Die leest de kleur. Ja, dan maak ik de kleur aan en dan spuit ik de stoel weer terug in kleur. Zo Ed, de detailingsdag zit erop. Ik vond het hartstikke leuk om vandaag bij je geweest te zijn. Ja, je hebt een kijkje kunnen nemen in de keuken, hè, om zo maar te zeggen. Ja. Op vakgebied. Zeker, en goed, als hobbypoets heb ik weer een hoop gezien en ook weer geleerd. Ja, dat is alleen maar goed. Ja, en ik moet wel zeggen, je gaat echt wel naar de next level. En ja, zonder gekkigheid, Ed is wel inderdaad wel een detail master, zal ik maar zeggen. En ik weet waar ik het over heb, want ja, zelf hou ik me er ook mee bezig. Je hebt de motorkap vandaag aangepakt voor mij. Klopt. En ja, het ziet er schitterend uit. Het is ja van een spiegel. Ja, nou ja, de rest kan ook nog. Hè. We hebben gezien dat er toch echt nog wel wat krasjes in zitten, maar dat is gewoon onontkoombaar. Ja. Ook al heb je in 2019 voor het laatst gepolijst. Ja. En als je dan nog met dit aan krasjes in zitten, goed gedaan. Oké, dankjewel Ed. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Ik heb nog zeker wensen, dus ik kom zeker nog een keertje terug bij Ed, onder andere voor de Gulli dekkels.
en voor andere zaken. En, bedankt voor het kijken. Oké, doei.